Dit is Nyunsu Fusanang. Eerste officieel erkende verpleegassistenten stromen door naar zorgsector. Interpol, FBI en DEA nemen deel aan politieconferentie in Suriname. Suriname kampt met miljoenen achterstand bij Colombiaanse ziekenhuizen. Politie hoort 2 personen bij GVO in kwestie vermiste goederen op volksgezondheid. Suriname en India versterken het partnerschap met overdracht fruitverwerkingsinstallatie. Pawiro Reggio en Gayardine uiten scherpe kritiek op ingreep-president bij Self-Reliance. Musikaba faalt waar volksgezondheid juist leiderschap nodig heeft. Glenn Paul Oeles benoemd tot VHP nieuwe voorzitter. Digitale betalingen binnenkort binnen 40 seconden mogelijk. Dit is Nyunsu Fusanang. Tijdens een persconferentie vroeg men aan TCT-minister Raymond Landveld over open sollicitaties voor de nieuwe Raad van Commissarissen, RVC, bij Kanawaima. Op de vraag of de nieuwe RVC op basis van politieke benoemingen of competenties wordt ingesteld, antwoordde hij dat de politiek altijd betrokken is. Die dagen bezig zijn geweest. We hebben een quick scan gehad bij Kanawaima en er was informatie. Anderen die informatie hebben gekregen, hebben het direct naar de media gebracht. En u denkt dat ik reageer op de mediaberichten. Maar wij waren al bezig om vanuit de informatie die we van de quickscan hadden, om maatregelen te treffen daar. En dan lijkt het alsof twee. Kijk, als je kijkt naar die cv van de mensen, dan voldoen ze. Ik vertel u ook, en u mag het weten, de president-commissaris die we hebben bedankt, is iemand met jarenlange ervaring in de scheepvaart. Iemand die een scheepvaartbedrijf heeft. Dat was het probleem. Ik kan u zeggen dat hij technisch zo goed is dat hij die boot gerepareerd heeft. Hij heeft die motor gerepareerd. Die boot vaart zonder duwboot. Klopt. Maar dat was precies zijn probleem. Zijn job was niet om daar technisch met zijn hand bezig te zijn. We zouden hem daarvoor niet bedanken. Het probleem is, hij heeft bij zijn eigen bedrijf heeft hij dingen gekocht terwijl hij bezig was die motor te repareren. Dus het is niet zo dat de mensen niet goed onderlegd zijn of zo. Of niet vanuit de sector komen. We vinden het jammer dat het zo aan toe is gegaan. Maar het is iemand met heel veel ervaring in de scheepvaart. En daarom hebben we gekozen om hem daar te plaatsen. Ik bedoel, we hebben het gedaan zoals we doen. We vragen. Er is een bepaalde verdeling. En dan zijn er cv's. En we hebben gekeken. Kijkt u naar de cv's van die mensen. Er zijn geen saboteurs die daar zijn. En Leiden heeft ook te maken met dus attitudes en zo. Dingen die je op dat papier niet gaat kunnen zien. Ja. Alle raden moeten competent zijn. En alle raden worden door de politiek benoemd. Maar die quizscan kan je wel zeggen. RVC's liggen met elkaar overhoop. RVC ligt met directie overhoop. Je moet er naar kijken. Landveld gaf ook een update over Kanawaima, waarbij hij een onafhankelijk onderzoek naar misstanden heeft gevraagd en relevante documenten naar de procureur-generaal heeft gestuurd. De vorige RVC is bedankt vanwege belangenverstrengeling. De Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling, SAO, heeft de eerste officieel erkende lichting verpleegassistenten aan de zorgsector geleverd. Deze erkenning komt van het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, wat de afgestudeerden toegang geeft tot vervolgopleidingen en betere loopbaanmogelijkheden. Tijdens de ceremonie ontvingen 14 verpleegassistenten en 16 afgestudeerden in huishoudkunde hun diploma. De oude situatie zonder formele erkenning beperkte hun doorgroeimogelijkheden. Minister André Musikaba en Rajat Nansing noemden de erkenning een mijlpaal om de braindrain te verminderen. De afgestudeerden krijgen begeleiding naar werk in de zorgsector en er zijn plannen voor verbeterde arbeidsvoorwaarden en doorstroom naar vervolgopleidingen. Volgens interne bronnen bij de regering wordt de Raad van Commissarissen bij Telesuur vervangen. Hiermee wordt de huidige RVC onder leiding van Sanjay Raghubar-Singh ontslagen. Dit besluit wordt geformaliseerd tijdens de volgende algemene vergadering van aandeelhouders. De regering wil Naresh V. Algu benoemen als nieuwe president-commissaris.
Hij heeft een brede ervaring in bestuur, onderwijs en beleidsontwikkeling en werkt momenteel als secretaris eerste klasse op het kabinet van de vicepresident van Suriname. Hij is ook docent en opleidingscoördinator en medeoprichter van het Performance Excellence Institute Suriname. De nieuwe RVC zal ook Luciano M. Wijdenbos, Frans R. Eersteling, Alexander F. Deel en André M. Daal omvatten. De ontwikkelingen worden nauwlettend gevolgd. Algoe zal een belangrijke rol spelen in het toezicht en de strategische ontwikkeling van Telesuur, vooral op het gebied van digitalisering en technologische innovatie. Suriname is vanaf maandag 11 mei 2026 de gast voor de 40ste conferentie van de Association of Caribbean Commissioners of Police, ACCP. Alle politiechefs uit het Caraïbisch gebied zullen aanwezig zijn, samen met regionale en internationale politieorganisaties zoals Interpol, de Nederlandse Nationale Politie en vertegenwoordigers van de Amerikaanse drugsbestrijdingsdienst DEA, FBI en Homeland Security zullen ook meedoen. Het thema van de conferentie is georganiseerde misdaad, implicaties voor regionale ontwikkeling. De focus ligt op de impact van georganiseerde misdaad op veiligheid en ontwikkeling. Minister André Mizikaba van Volksgezondheid, Arbeid en Welzijn meldt dat vertegenwoordigers van een ziekenhuis in Cali, Colombia, binnenkort naar Suriname komen om openstaande betalingen te innen. Suriname heeft miljoenen dollars aan schulden opgebouwd bij Colombiaanse ziekenhuizen. Ondanks maandelijkse aflossingen zijn deze onvoldoende. President Jennifer Siemens heeft eerder gesproken over de schulden die bij het Hospital Internacional de Colombia meer dan $300.000 bedragen. Deze betalingsproblemen beïnvloeden Surinaamse patiënten, omdat ziekenhuizen terughoudend zijn in het aannemen van hen voor behandelingen. Er wordt gewerkt met de Armulov-regeling voor serieuze aandoeningen uitgevoerd door het Staatsziekenfonds. Ook wordt onderzocht hoe nieuwe verzekeringsmogelijkheden in Suriname kunnen worden ingevoerd. Gianso Etnel, 19, en Serginho Ansu, 21, zijn op donderdag 7 mei 2026 naar het academisch ziekenhuis Paramaribo gebracht, na 2 weken vermist te zijn geweest in het Tibiti-bosgebied. Ze zijn in een redelijke toestand. DNA-lid Michael Marengo was betrokken bij de zoektocht en vertelt dat zij aanvankelijk met een ambulance vervoerd zouden worden, maar uiteindelijk zelf naar het ziekenhuis gingen. Etnel en Ansu raakten kort na hun vertrek uit hun kamp verdwaald. Ze overleefden door maripa en podosiri te eten. Marengo is opgelucht dat ze gevonden zijn en dat ze nu weer bij hun familie zijn. Minister André Mizikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid heeft bevestigd dat er een gerechtelijk vooronderzoek is gestart vanwege de vermissing van geschonken goederen. Bij onze quickscan, bij de start van ons werk op het ministerie, hebben wij geconstateerd dat goederen die geschonken zijn aan het ministerie ter waarde van ongeveer 1 miljoen SRD, dat die goederen nergens te bespeuren waren. Die goederen waren volgens mij 1 maand of 2 maanden voor de verkiezingen geschonken, dus het waren vrij nieuwe goederen. Die waren niet te vinden. ICT wist er wat het waren, ICT-dingen. ICT wist er niets van, voorlichting wist er niets van. Onze interne controle wist er niets van. Het secretariaat van de minister wist er niets van. Dus uiteindelijk hebben wij gezegd, dan gaan we aangifte doen, want het zijn middelen van de staat. Daarnaast heeft IDB een audit gedaan, een regulier audit. Wanneer ze goederen schenken, dan controleren ze hoe het staat met de goederen. En uit die audit bleek inderdaad ook dat de zaken waren geschonken, maar ze waren er niet. Dus op basis daarvan hebben wij toen aangifte gedaan en de zaak loopt. Er is een justitieel onderzoek nu. Dus wij wachten het resultaat van het onderzoek af. Mizikaba noemde ook een intern onderzoek naar de op non-actief gestelde directeur van het Staatsziekenfonds, Rudrakant Umrao, die zich kan verdedigen. De Surinaamse politiebond heeft protest aangetekend tegen het abrupt beëindigen van een vergadering met de korpsleiding. De bond noemt dit een ernstig incident dat de relatie tussen de korpsleiding en de vakorganisaties schaadt. Er was een probleem over de aanwezigheid van een bestuurslid dat tijdelijk buiten functie is gesteld.
De vergadering stopte toen er geen overeenstemming werd bereikt, waardoor belangrijke onderwerpen niet besproken werden. De bond merkt op dat het bestuurslid als vertegenwoordiger aanwezig was, niet als politieambtenaar, en spreekt van een verstoring van het sociaal overleg. Verder benadrukt de bond het belang van wederzijds respect en communicatie in toekomstige vergaderingen. De brief is ook gestuurd naar minister Harish Monorat. Riciano Santocchi, de zoon van de overleden president Chan Santocchi, heeft op sociale media de overlijdensakte van zijn vader gedeeld en beschuldigingen geuit tegen de weduwe Melissa Santocchi Senageri. Hij stelt dat hij na het overlijden van zijn vader is uitgesloten van alle bezittingen van de voormalige president. Riciano claimt dat zijn vader hem vertelde over zijn testament, waarmee zijn kinderen alle rijkdom zouden erven. Hij is van plan om het testament op te vragen en dit openbaar te maken. Daarnaast beschuldigt hij Melissa van diefstal tijdens haar functies en zegt dat zij en Chan op huwelijksvoorwaarden waren getrouwd. Riciano heeft kritiek op de VHP en waarschuwde dat hij het testament binnenkort zal delen. DNA-leden Amirani Yarbandan en Roy Mohan hebben een brief aan de president gestuurd over de digitalisering van de eerste lijnzorg in Suriname en de uitvoering van contracten in de gezondheidssector. Ze wijzen op de wettelijke verplichting voor huisartsen om een gecertificeerd elektronisch patiëntendossier, EHR, te gebruiken. Health e-Solutions heeft al 94 huisartsenpraktijken van een EHR-systeem voorzien. Ze stellen dat het ministerie van Volksgezondheid haar contractuele verplichtingen niet is nagekomen, zoals het betalen van licentievergoedingen. Ze vragen de president waarom het ministerie de verplichtingen niet is nagekomen, welke stappen genomen worden om gegevensverlies te voorkomen en hoe de schade hersteld kan worden. Minister Andrew Basaron van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie EZOTI heeft gezegd dat er gesprekken zijn gevoerd over wetgeving voor snelle interbankaire transacties die 40 seconden moeten duren. Betalingen moeten bijna direct op de rekening van de ontvanger zichtbaar zijn. De Centrale Bank van Suriname werkt aan de benodigde faciliteiten. En ik weet dat we vooral nu praten over betalingsmethoden, omdat buitenlandse bedrijven natuurlijk komen. Die willen hun geld ook inderdaad. Ze willen de zekerheid hebben dat ze hun winsten of een deel van hun winsten terug kunnen overmaken naar hun thuisbasis. Je hebt wetgeving nodig, maar je hebt ook natuurlijk de infrastructuur nodig. En het beschikbare kapitaal, want je praat dan over vreemde valuta. Meestal US dollars en euro's. Maar natuurlijk, je hebt een samenspel tussen Minfin, de centrale bank, ons ministerie ook, economische zaken. Er zijn vorderingen. Ik weet dat de centrale bank nu bezig is bijvoorbeeld. En we moeten anytime horen wanneer de launch daarvan een feit wordt. Dat wij in staat zullen zijn om interbankaire overmakingen binnen 40 seconden een feit te laten zijn. Dat betekent, maar ik laat de details natuurlijk ook voor de centrale bank. Dat betekent dat we op een x-moment van bank naar bank door de week en in de weekenden heel snel geld kunnen overmaken. En dat zou dus binnen 40 seconden, wat nu soms een dag of 2 dagen duurt, of 3 dagen soms in bepaalde gevallen. Zeker in het weekend, als je vrijdagavond overmaakt, zit het geld pas maandag op je rekening of dinsdag. Maar we zijn dus nu bezig, de centrale bank is hard drukdoende om die faciliteiten in place te brengen. Ook meldde Basaron dat de website voor het controleren van basisgoederen al meer dan 700.000 keer is bezocht. Consumenten kunnen de prijzen van 20 basisgoederen vergelijken. De prijzen zijn tot nu toe redelijk stabiel gebleven, ondanks de oorlog in het Midden-Oosten. De kritiek op minister André Mizikaba van Volksgezondheid groeit. In de media is de vraag gesteld of een pastoor geschikt is om een ministerie te leiden tijdens een gezondheidscrisis. Suriname heeft maandenlang te kampen met chikungunya, met duizenden zieken en langdurige klachten. Het ministerie heeft geen effectieve bestrijding of duidelijke informatie gegeven, waardoor burgers zelf middelen hebben gezocht. Mizikaba moet politieke verantwoordelijkheid nemen en meer actie en leiderschap tonen. Deze uitbraak laat de kwetsbaarheid van Suriname zien.
Het Adviescollege Openbaarheid en Informatiehuishouding, ACOI, heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken geadviseerd om de beperkingen op archieven over Suriname van 1975 tot 1984 op te heffen. Dit is belangrijk voor meer openheid over een turbulente periode in de Surinaamse geschiedenis, inclusief de onafhankelijkheid in 1975 en de decembermoorden in 1982. Het ACOI vindt dat deze archieven toegankelijk moeten zijn voor onderzoekers en het publiek. Ze adviseren om kopieën beschikbaar te stellen in Suriname en online en om archieven van het ministerie van Defensie ook over te dragen aan het Nationaal Archief. Het college concludeert dat het maatschappelijk belang van openbaarheid nu zwaarder weegt dan persoonlijke belangen. Op donderdag 7 mei 2026 is de technische installatie van de fruitverwerkingslijn bij de melkcentrale Paramaribo Agro NV officieel overgedragen. Dit gebeurde tussen minister Melvin Bauva van Buitenlandse Zaken en zijn Indiase collega Subramaniam Jaishankar en minister Mike Noor Salim van Landbouw. Bauva waardeerde het initiatief als een resultaat van India's steun aan micro- en kleine ondernemingen in de regio. Het project is gericht op de ontwikkeling van de fruitverwerkingsindustrie in Suriname met de focus op Marcousa. Jaishankar benadrukte dat India zich inzet voor inclusieve groei en lokale versterking. Beide ministers hopen op een sterke bilaterale relatie voor de toekomst. De uitgifte van grote stukken land in inheemse gebieden in Kabalebo leidt tot politieke spanningen in de Nationale Assemblée. NDP-parlementariër Iona Edwards vraagt de regering om eerdere beloftes na te komen en de uitgegeven gronden in Suriname in te trekken. Ze meldt dat Mennonitische groepen grote bospercelen hebben verkregen voor landbouw, wat in strijd is met de belofte van de president om ontbossing te voorkomen. Edwards wijst op groeiend verzet in de lokale gemeenschap tegen het gebrek aan inspraak van inheemse bewoners. Ook benadrukt ze de noodzaak van structurele ontwikkeling en basisvoorzieningen, zoals een betere verbinding tussen Apoera en Nickerie voor duurzame vooruitgang. DNA-lid Amirani Jarbandan heeft haar zorgen gedeeld over het beleid van de regering. Ze wijst op de zorgcrisis in het academisch ziekenhuis Paramaribo en de tekortkomingen in alle afdelingen, niet alleen de urologie. Volgens haar heeft de minister Misi Kaba van Volksgezondheid gebrek aan deskundigheid en zou er een motie van wantrouwen moeten komen. Jarbandan stelt dat de begrotingsbehandeling van 2026 voornamelijk is gekopieerd van de vorige regering en mist duidelijke beleidsplannen. Ze heeft ook meer dan 12 onbeantwoorde brieven naar de president gestuurd over urgente problemen. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme heeft gereageerd op kritiek vanuit de Nationale Assemblée. DNA, lid Raymond Sapoen, stelde dat de minister zichzelf eer aan moet houden. Landveld zei dat hij zijn presentatie deed op basis van vragen over de luchtvaartsector en dat Sapoen aanwezig was, maar geen kritiek uitte tijdens de sessie. Ik heb mijn presentatie in het parlement gedaan op basis van de vragen van wat gebeurt er en wat gaan we doen. En toen was meneer Sapoen ook in de zaal en hij heeft dat niet gezegd in mijn bijzijn, maar hij heeft het niet herhaald toen ik daar was. Dus ik ga door met mijn werk. Trouwens, het is de president die mij moet beoordelen en de VP op mijn functioneren. En zolang ik goed met ze kan blijven werken, dan ben ik bereid om mijn diensten voor land en volk te geven, te bieden. De minister ziet geen reden om aan zijn functioneren te twijfelen en gelooft in oplossingen door juiste procedures, mindset en inzet. In de Nationale Assemblée zijn er grote zorgen over pesticiden in de landbouw en het falen van het voedselveiligheidssysteem. De Europese Unie heeft recent 2 producten, rode peper en kousenband, afgekeurd vanwege te hoge pesticidennormen. Parlementariërs wijzen op de gevaren voor de volksgezondheid en op de tekortkomingen van het controlesysteem.
Binnen 4 dagen zijn 2 exportproducten uit Suriname, rode peper en kousenband, afgekeurd door de Europese Unie vanwege ernstige overschrijdingen van pesticidenresiduen. Dit is geen incident. Dit is een duidelijk signaal dat ons voedselveiligheidssysteem niet functioneert zoals die hoort. Wanneer we niet in staat zijn om verboden stoffen te voorkomen, overschrijdingen te detecteren en producten tijdig te controleren, dan moeten we ons afvragen, werkt dit systeem nog wel? Er zijn een paar eenvoudige, cruciale vragen, voorzitter. Zijn deze exporteurs geïdentificeerd? Worden andere producten van dezelfde landbouwbedrijven getest? Kunnen wij nagaan waar deze producten vandaan komen? Zonder dat we kunnen nagaan waar een product vandaan komt, is het controle onmogelijk. Daarnaast is de kernvraag, voorzitter, worden producten getest voordat ze op de markt komen of geëxporteerd worden? Als dat gebeurt, waarom zijn deze overtredingen niet ontdekt? En als het niet gebeurt, waarom ontbreekt deze basiscontrole nog steeds? Voorzitter, dit probleem is niet nieuw. In het strategisch plan van het Nationaal Instituut voor Voedselveiligheid is pesticidenresidu al als prioriteit benoemd. De problemen zijn bekend, de oplossingen zijn bekend, maar ze worden niet uitgevoerd. Het resultaat is ernstig. Export wordt afgekeurd, onze reputatie wordt geschaad en het meest zorgwekkende, deze problemen worden ontdekt door Europa, niet eens door onszelf. Dat betekent dat ons systeem faalt in haar basisfunctie, het beschermen van de consument. Ik vraag via u aan de regering wat zij hieraan gaat doen. Dank u wel, voorzitter. De kritiek richt zich op minister Mike Noor Salem en er wordt gevraagd om directe actie. Er is behoefte aan concrete maatregelen om de voedselveiligheid te verbeteren en het vertrouwen te herstellen. Er wordt een bijzondere algemene vergadering gehouden van NV Surinaamse assurantiemaatschappij Self-Reliance op dinsdag 12 mei 2026 op aanvraag van de staat Suriname als aandeelhouder. De agenda is door de aandeelhouder vastgesteld en bevat belangrijke punten over de toekomst van de organisatie. De vergadering begint met opening en mededelingen, gevolgd door een presentatie van de directie over de verzekeringsmarkt in Suriname. Belangrijke onderwerpen zijn herstructurering, reconstructie van de organisatie en het ontslag van leden van de Raad van Commissarissen. Het gaat hierbij om de heren Albert Jubitana, Antoon Karg, Anvit Ramlakan en Shamal Bishoun. Het is nog onduidelijk of schadeclaims in de Fernandes en Kliko dossiers van belang zijn. Fractieleiders Yerel Pawiroredjo, NPS, en Asis Gayadin, VHP, hebben in de Nationale Assemblée vragen gesteld aan de regering over politieke inmenging bij staatsbedrijven en in de financiële sector na ingrijpen van de president bij de verzekeringsmaatschappij Self-Reliance. Het bericht heeft ons bereikt dat de president het nodig acht om de leden van de Raad van Commissarissen van de NV Self-Reliance te ontslaan, althans terug te roepen, of te doen roepen in een bijzondere AVA. Dat bevreemdt ons, omdat wij weten dat er niet zoveel bedrijven zijn die gelieerd zijn aan de staat die winst maken. Self-Reliance is er één van. De staat is niet de meerderheidsaandeelhouder, maar wel de grootste, 40%. Nu heb je daar een bedrijf dat winst maakt, dat het goed doet. En de president vindt het nodig om de raadsleden die niet gelieerd zijn aan de overheid te doen ontslaan. Dat bevreemdt ons, te meer omdat we ervaren hebben wat de regering, wat de overheid heeft gemaakt van andere staatsbedrijven waar zij haar politieke mensen heeft benoemd. Dus graag hebben we van de president, zeker de minister van Financiën, hier uitleg over. Dank u wel, voorzitter. Critici stellen vragen over de invloed van aandeelhouders, gezien de staat geen meerderheid heeft. Er zijn zorgen dat politieke invloed de onafhankelijkheid van de centrale bank kan beïnvloeden. De regering moet transparantie en juridische onderbouwing bieden. Henk Jessuren, voormalig president-commissaris van verzekeringsmaatschappij Self-Reliance, betreurt de veranderingen binnen de Raad van Commissarissen RVC. President Jennifer Siemens, die de staat Suriname vertegenwoordigt, wil het vertrouwen opzeggen in 4 commissarissen. Groot aandeelhouder, de staat Suriname, die 40% aandelen heeft.
een bijzondere algemene vergadering heeft aangevraagd. En dat is dan uitgeschreven. De agendapunten worden door degene die het hebben aangevraagd, volgens de statuten, moet degene die het aanvraagt de agendapunten precies aangeven wat behandeld moet worden. En in eerste instantie was het meer over, wat ik heb begrepen, was het over het beleidsmatige zaken. Hoe gaat Self-Reliance de oil and gas situatie tegemoet? Hoe is het bestuur? Zijn de interne maatregelen al voldoende? En plotseling komt er nog een punt bij van opzeggen van de 4 heren. Ik kan u niet precies zeggen wat er aan de hand is. Ik was tot en met maart president-commissaris en ja, alles liep vrij goed. Maar na die aanvang van maart heb ik begrepen dat er wat spanningen zijn ontstaan. En dat leek te gaan escaleren. En dat vind ik wel een beetje jammer, niet een beetje, behoorlijk jammer, dat dit zo gebeurt. Het vertrouwen in de maatschappij komt in het gedrang, zowel nationaal als internationaal. En dit soort dingen moet je niet hebben. Ook in die financiële wereld. Self-Reliance speelt toch een heel belangrijke rol in de verzekeringswereld hier in Suriname. En heeft ook herverzekeraars die ook kijken naar Self-Reliance. En dan moet je die rust hebben. Als er spanningen zijn, vind ik dat je dat intern moet oplossen. En je hebt ook natuurlijk de centrale bank die de toezichthouder is op verzekeringsmaatschappijen. En die zou ook een rol in deze kunnen spelen. Dus kortom, de eerste reactie is, laat het gezond verstand prevaleren. En als er dingen zijn, zaken zijn, laat het op een rustige manier worden opgelost. Maar niet op deze manier dat mensen hun namen en allerlei dingen worden genoemd. Waardoor er allerlei verdachtmakingen kunnen komen en dergelijke. Terwijl in mijn visie, voor zover ik de mensen ken, absoluut niets aan de hand is. Want ik heb met alle 4 heren gewerkt en zijn heel integere mensen die gaan voor de zaak. Zo ken ik ze. Dat er nu plotseling het vertrouwen in ze is opgezegd, vind ik wel een beetje, ja, vraagtekens voor mij. En nogmaals jammer, want als er vertrouwen in de leiding, of althans de RCC, opgezegd wordt, waarbij je wel een toezichthouder hebt, de centrale bank, die dat niet heeft aangegeven, dan is er iets anders. Want Self-Reliance staat onder toezicht van de centrale bank ook. De vooruitstrevende hervormingspartij, VHP, heeft Glenn Paul Oeles benoemd tot nieuwe voorzitter van het partijhoofdbestuur op 4 mei 2026, na het overlijden van voormalig voorzitter Chandrika Persat Santokhi. Het partijhoofdbestuur kwam samen om de vakante positie onmiddellijk in te vullen, waarvoor Oeles, die eerder ondervoorzitter was, is aangewezen. De ondervoorzitters schuiven door volgens de partijstatuten. Oeles' aanstelling is voorlopig en moet goedgekeurd worden door het eerstvolgende partijcongres. Hij zal de partij leiden tot de reguliere hoofdbestuursverkiezingen op 29 mei 2027 en de VHP blijft zich inzetten voor de Surinaamse samenleving en democratie. 2 illegale goudzoekers, RK en SD, zijn op 3 mei overleden na een val in de Royal Hill mijn in Suriname. Ze voerden samen met 8 andere illegale goudwinningsactiviteiten uit. RK stierf ter plaatse, terwijl SD onderweg naar het ziekenhuis overleed. Onderzoek toonde aan dat er geen schotverwondingen waren. De lichamen zijn vrijgegeven aan de families, ondanks een bewering van de familie over een schotwond. De andere goudzoekers werden gearresteerd en na betaling van een boete vrijgelaten. Dit jaar zijn er nu 4 dodelijke incidenten in het concessiegebied geweest en autoriteiten waarschuwen opnieuw illegale goudzoekers om het gebied te vermijden. Voorzitter, ik sta hier als een Samaka en ik zal nooit de taal van de regering bezigen. Ik zal de waarheid voor altijd spreken. En ik wil mij richten tot de president, voorzitter. In 8 maanden tijd... Via de voorzitter. In 8 maanden tijd 4 jonge mannen, jonge Surinamers verliezen, voorzitter, is niet maals. Dus laat de president nu, ja, genoeg is genoeg. Laat de president nu daadkracht tonen. En zoals mijn collega Sapoen heeft gesteld,
nu een duurzame oplossing brengen in de kwestie. De jongens verwijderen zonder alternatieven is geen oplossing. Dit speelt zich al jaren. Ja, en altijd voor Cordeboy, dat we Gideboy opties, terwijl naar Korea Cordeboy en dan kan, voorzitter. En die regering die is ook dong, dus dat is een probleem die is blijkbaar voor de tek over, voorzitter. Dus graag, de gemeenschap wil protesteren. En ik heb vernomen dat RBT in zoeken de boy samen video voor roeps maar op voor protesteren. Dat kan niet. Het volk mag protesteren. En als het volk andere mensen oproept om te gaan protesteren tegen het gedrag van de politiemannen die daar gaan. We gaan niet oproepen tot protest. Dus u kunt vervolgen. Ze mogen oproepen om op te komen voor hun rechten. Ja, en dat is een democratisch recht. Ja, dus laat de politie weten wat ze doen. NDP-parlementariërs Annie Saddi en Jennifer Vreedzaam willen duidelijkheid over de Mennonieten in Suriname. Saddi zegt dat we moeten voorkomen dat er een staat in een staat ontstaat en dat er geen landbouw kan worden gedaan in primair bos. Voorzitter, de minister van LVV lijkt heel specifiek antwoord te geven. De vraag is niet of het ministerie afspraken of contracten heeft met Mennonieten, maar als er Mennonieten werkzaam zijn op LVV-gebieden via allerlei Hanse constructies, moeten wij ons daarover zorgen maken. Als het namelijk zo is dat bijvoorbeeld Branganza NV een contract heeft met het ministerie, dan ontslaat het ministerie niet van de ketenverantwoordelijkheid, voorzitter. Het gaat om een ketenverantwoordelijkheid hierin. Als er een constructieland beschikbaar gesteld wordt via PPP of joint venture of welke andere wijze dan ook, en binnen dat bedrijf worden vervolgens Mennonieten aan het werk gesteld, waarbij er geen aandacht is voor wet en regelgeving dat verankerd is. We moeten absoluut niet gaan willen produceren ten koste van alles, voorzitter. Dan is hier duidelijk van illegaliteit. Ongeacht als het nou ministerie rechtstreeks is of constructie die hiertoe leidt. De president is duidelijk, voorzitter. Geen landbouw in primair bos. Mijn gevoel, voorzitter, bekruipt dat door middel van, nogmaals, mijn gevoel, correctieve constructies Mennonieten worden gefaciliteerd. Ik sluit af, voorzitter. Ik doe een dringend beroep via u aan de president dit goed te onderzoeken. Voorzitter, als ze als arbeiders werken, geen probleem en vallen onder alle wetten en regels van het land. Geen staat in een staat zoals de vele informaties over Mennonieten. Dank u, voorzitter. Vreedzaam gelooft dat minister Mike Noor Salim niet weet wat er op het grondgebied gebeurt en dat hij niet langer als minister gehandhaafd kan worden.